Het zal soms heel mooi worden, maar ik geloof net dat dat je past. In zo'n buurt zat dat je eruit ziet en dan sokken hoesjes naast de speeltuin. Er zit ook een speeltuin. Ik geloof net dat dat binnen wat er past. En dat gaat over 24 tiny houses die toen de Kijpen-Sikkemawei in de Westerheen komen matten. De gemeente Dantemediel had plan voor lietsere en betaalbare woningen. Maar over die plan binnen buurtbewoners net te spreken. Wie ben erachter kwam dat ze hier tiny houses willen bouwen, of huisjes op wielen of woonwagens. Daar ben we achtergekomen door een video met de wethouder. Alleen er is niks met ons gecommuniceerd. Maar normaal verwacht ze eerst even wat contact met de buurt op te nemen. En dan pas een video online te plaatsen met de plan. De Kijpen-Sikkemawei, daar is jongen, daar staan we nou. Hier is een aardig ruim gebied met mogelijkheden binnen. We hebben vooral jongen naar groen die het in ons bezit is, want dan kunnen we sneller. Want we willen eigenlijk dat het vlot gaat alle jaar, dat we snel wat realiseren kunnen. Toen hebben we wat vergaderen met de buurt en hebben we dit, onder andere dit spandoek en een groepsapp op touw zetten. Ik snap dat de jeugd plak gaat. Ik kan zelf trainen, ik ben blij dat ik plak ga. Maar dat ze zonder communicatie met zo'n plan komen zonder dat iemand wat weet, dat vind ik net echt netjes. Voor de buurtbewoners is er een soort onduidelijk. Zij hebben een tal vragen bij de gemeente Derlijn. Wat het plan is, waar toezicht houden gaat, wat voor mensen dat er eventueel komen, wat voor huizen dat er komen. Tot nota hebben ze daar dus nog niks over verteld. Het Aronier had de gemeente Dantemediel al een eerste verkenning uitvierd. Daarbij werd onder de hand van een enquête onderzocht hoe groot het verlet is van Lietse woningen. Ik heb mijn twijfels. Maar het kan ook, daar maken we die enquête maar we jaren wat daar de uitslag van is. We hadden de gemeente nogal een paar keer vragen van Kim dat ik openbaar maatje, want die enquête is al lang sluiten. Tot op heden hebben we er nog geen antwoord op gekregen. Er is praten dat het door juni bekendmaken zal worden. De gemeente liet in een schriftelijke reactie weten dat de resultaten op dit moment verwerken en analyseerd worden. Daarna zullen omwoners dan tijdens een speciale informatie op een hecht gebracht worden en er binnen van beide locaties nog geen inhoudelijke plan maken.